Goedenavond, beste kijkers. We zijn hier in Hulst op de markt en rondom de markt met allerlei prachtige kraampjes. Het is kerstfeest, bijna. En we gaan zien wat er allemaal te doen is. Wat maakt u allemaal? Het ziet er prachtig uit. Dank u wel voor het compliment. Ik maak zelf gepersonaliseerde kerstkaarten en andere kaarten. Bijvoorbeeld een bedankje, een geboorte of een jubileum. Op dit moment hebben we de kerstkaarten met iets speciaals erbij. Er zit namelijk een waxstempel aan de achterkant. Je kunt ze samen op de envelop bevestigen. En die zijn ook apart verkrijgbaar. En die maak ik zelf met de hand. Goeiedag mevrouw. Kunt u vertellen wat u hier doet? Ja, we organiseren vanavond samen met Hulst voor elkaar de Walk of Hope. Dus we doen een wandeling en er wordt een hart gevormd bij de basiliek. En ook staan we met het kraampje van Stichting Mascura om zoveel mogelijk donaties te ontvangen. Want wij helpen zieke kinderen of volwassenen of mensen die een laatste wens hebben. En daarvoor zijn de donaties dan om mooie dingen, wensen te kunnen vervullen. En die wensen kunnen ook vanavond aangevraagd worden. Kunt u een paar wensen vertellen? Laatst heeft iemand een concert bij kunnen wonen nog. Er is een meneer die nog een laatste keer aan de visvijver heeft kunnen zitten. Wat zijn favoriete hobby was. Een mevrouw die ernstig ziek is, heeft een verwendag gehad. Dus een greep uit de verrassingen die gedaan zijn. Ja. Gaat u meelopen ook? Ja, we lopen mee en we sluiten het af met een warm hart. En dat dragen we de mensen die we kunnen helpen ook toe. Heel mooi doel. Ja. Dankjewel. Beste kerstman, u bent hier op de markt. Wat is uw taak vanavond? Mijn taak is om alle kindertjes een hand te geven, mee op de foto te gaan en vogelhuisjes verkopen. Heeft u die vogelhuisjes zelf gemaakt? Dat heb ik zelf gemaakt. En die gaan weg aan kostprijs. Want het is kerst. Waarom zouden we dat moeten verdienen? Hè? Hartstikke bedankt hè. En nog een fijne avond. Veel succes vanavond. Oké. Ik ben Isa. En ik ben Sophie. Oké. En wat hebben jullie allemaal gemaakt? Prachtig. We hebben allemaal gehaakte knuffeltjes gemaakt. Knuffeltjes. En wat nog meer? Sleutelhangers en kerstballen. Dus genoeg keuze. En wat heb jij gemaakt ook? Wij werken samen. Wij maken alles met de hand. Is het leuk samenwerken? Zeker. En wat heb je nog meer gemaakt? Ik zie inderdaad sleutelhangers en bepaalde poppetjes. Hebben ze namen? Nee, we hebben geen namen. We mogen ze zelf verzinnen. En hoe lang doe je erover, over zo'n poppetje? Het ligt aan de grootte en of het meerdere onderdelen heeft. Maar bijvoorbeeld een bijtje duurt een uurtje of een 1,5 uur, zoiets.
En als je dat verkoopt, wat ga je dan met de centjes doen? Daar kopen we nieuwe spulletjes van en gaat in onze zakgeld. Sparen voor iets. Ja. Hartstikke bedankt. Nog een hele fijne avond. En veel verkopen, hè? Goedenavond. Wat maakt deze avond zo belangrijk voor u? Omdat we vanavond met heel veel mensen door de Hulst gaan lopen. Met verlichting. De Walk of Hope. En we gaan richting de basiliek. Langs hofjes hier in Hulst. Langs het Smetenplein, het Brouwersplein. Waar ook mensen zitten die niet mee kunnen lopen. Hoe fijn is het om ze op die manier te betrekken. En uiteindelijk vormen we een prachtig verlicht hart aan de basiliek. Om mensen extra hoop te geven. En hoe belangrijk is dat voor u? Ja, het is heel belangrijk, omdat het is een van onze activiteiten die we eigenlijk in 2012 al begonnen zijn. Toen hebben we het gedaan tot 2017. We hebben het weer opgepakt afgelopen mei in Axel en daar was het eigenlijk gelijk wel een succes. Dus toen dachten we samen met Hulst voor elkaar en toen hebben we de Rotary en gemeente Hulst, die zijn ons ook komen helpen. Dus ja, nou is het natuurlijk gelijk een succes, denk ik. Hè? Jullie dragen een prachtig warm hart. Ik wens jullie heel veel succes en we zien elkaar straks nog, denk ik. We hebben er zin in. Dankjewel. Ja, kom, we zien jullie aan het hart, hè? Ja. Hallo, u loopt mee in de Walk of Home, of Hope. En waarom doet u mee? Omdat ik een mooi initiatief vind. En ik heb vroeger in Eindhoven heb ik altijd meegedaan. Had je ook zoiets. Maar dat was een fakkeloptocht voor de vrede. En ik vind nu wel een tijd dat er voor de mensen wat hoop mag zijn. En ja, ik vind de tijd niet zo heel leuk op het moment. Dus voor mij is het een goede reden om wat hoop te creëren op deze manier mee te kunnen doen. Dankjewel. Goedenavond, u heeft net meegelopen in de Walk of Hope. Hoe was het voor u? Het was een beetje dubbel. Omdat ja, voor ons is er niet veel hoop niet meer. Maar je mag wel hoop voor anderen verwachten, vind ik. Ja. En welke hoop is er voor anderen? Ik hoop voor anderen dat ze niet moeten meemaken wat wij hebben meegemaakt. Dat hoop ik echt heel oprecht. Wil je er iets over vertellen? Wij hebben een kindje van 2,5 jaar in de familie verloren, ja. Dat is heel triest. Dat is heel zwaar. Ja, maar heel moedig dat u meeloopt. Dank u wel. Ja, dank je wel voor jullie ook. U heeft net meegelopen in de Walk of Hope. Hoe is dat voor u? Heel moeilijk. Mijn man is pas overleden. Dat is heel triest. Hè? Ja. Maar toch moedig dat u dan meeloopt vanavond. Het was heel bijzonder. En ook bijzonder dat u het gewoon durft om mee te gaan. Hè? Om anderen moed te geven. Ja. Goed, het is niet anders. Ik wens u heel veel hoop. Hè? Dank u wel.
Beste kijkers, het was een hele bijzondere avond en een mooie wandeling hebben de mensen gemaakt. Het hart geeft hoop en dat hoop ik voor iedereen een hele fijne dagen.